Nou, de laatste vraag. Let's do it. Geen enkele vraag hebben we eruit gehaald. Dat was heel slecht wij doen alleen aan de eerste vragen en de laatste vragen. Wat neem je mee uit dit gesprek? Nu moet je allemaal wijze dingen gaan zeggen. Nu ga ik allemaal wijze dingen zeggen. Ik denk wat ik meeneem is dat de journalistiek in de vormen zoals we hem altijd hebben gekend eigenlijk al lang niet meer zo bestaat. En dat hij veel wijder is geworden dan de meeste journalisten zouden geloven. Ik denk dat het iets heel erg goeds is. Want volgens mij horen we allebei een heleboel verhalen waar we een bepaalde macht verplaatsen van waar die origineel ligt naar de mensen die het misschien niet zo snel kunnen grijpen. En dat iets waardevols is. Zelfs als je de macht wel weer eventjes brengt. Maar dan leg je het vuur aan de schenen op de manier dat ze naar je willen luisteren. Daar hoor ik de thema's waar ik blij van word. En dat de objectieve journalist misschien nog wel sneller... dat je die misschien wel sneller vindt als je echt je durft in te beelden en emotie durft te tonen, dan als je alleen maar extreem harde afstand gaat houden. Mm-hmm. En jij? Is dat al een samenvatting? Of denk je, ik mis echt heel veel nog? Nee. Wat ik wel cool vind gewoon aan jouw verhaal is dat het voelt ook een beetje wel zo als gewoon het slogan van Nike of zo. Gewoon just do it, weet je wel? Ga gewoon, wees niet bang of zo dat je er niet tussen komt of dat je geen geld hebt. En dat je dus gewoon vanuit inhoud eigenlijk of vanuit dus een bevlogenheid waar je in gelooft. En ik denk dat altijd bij ieder verhaal wat je gaat vertellen, dat gewoon leidend moet zijn. Dat het eerst vanuit de inhoud. En dat inhoud betekent ook dus de tijd nemen. En dat betekent ook secuur te werk gaan. En dat je ook jezelf de optie geeft dat je het ook weer kan laten gaan als het toch niet interessant genoeg is. Maar dat je vanuit die inhoud, daar zit volgens mij de motor. Ook als ik jou zo hoor, je gaat zeg maar als het over inhoud, zeg maar echt over, daar zit een soort motor en een soort vuur. En ik denk dat gewoon bij heel veel mensen die op wat voor manier dan ook met verhalen vertellen bezig zijn, dat het altijd over die inhoud gaat, terwijl het ook vaak lijkt alsof het allemaal gaat over vorm en over hoe slik iets eruit ziet. Maar dat de inhoud, dat ook gewoon tijd, hard werken, frustratie, irritatie, onzekerheid, dat zit er allemaal bij. En dat moet je er volgens mij allemaal ook bij nemen. Want het ziet er nu ook, ook als ik dan die boekjes van denk, wauw, het ziet er allemaal super fancy uit. Maar ik weet gewoon ook, als ik naar jou luister, daar zit ook heel veel bloed, zweet en tranen achter. Ja. En dat vergeten we gewoon soms nog wel eens. Dus dat is heel belangrijk. Als jouw grote voor de mensen thuis. Ja, bloed, zweet en tranen. Nou, dan zou ik er nog één ding aan vast willen knopen. Wat ik bij jou echt meeneem is durf om echt even een andere vorm aan te pakken. Als in durf om journalistiek zo je eigen te maken dat zelfs als je in een andere vorm bent, dat het nog steeds journalistiek is. Dat het verhaal vertellen, dat uiteindelijk journalistiek genoeg is. En als dat nou komt in het theater... Ja, dat vind ik dus zo cool. Ik voel me dus helemaal dat jij mij het als journalist aanspreekt. Dat vind ik dus heel leuk. Ja, maar je doet journalistiek. Dat is het mooie. Je hoeft het niet te zijn om journalistiek te bedrijven. Dat is denk ik de grote les. Want ik heb ook geen journalistiek gestudeerd. Ja. Ik ben ook geen journalist. En de helft van de mensen die met ons meewerken zijn designers of doen ook iets heel anders. Maar uiteindelijk als je durft om iets te creëren, iets neer te zetten waarin je een verhaal vertelt wat zo echt mogelijk probeert te zijn, is het volgens mij journalistiek. Mm-hmm. En dat is wat ik bij jou zie. Ja. Ik vind ook, ik ben ook soms zelf wel eens dat ik me zeg maar als op feestjes denk ik, heb ik even echt geen zin om zeg maar over musicals te praten. Dus dan vragen mensen van wat doe je? Dan zeg ik ben journalist. En dan is het meestal gewoon, dan denk ik oké. Maar nu tegenwoordig als je dat zegt op feestjes gaan mensen van weet je wel, NOS en Chip en die media ook niet te vertrouwen. Maar dus dat kan ik nu ook, is ook voor mij geen escape meer. Nee. Maar ik zie mezelf dus meer als een theatermaker die journalistieke eigenlijk strategieën toepast. Maar dus ik vind het zo cool dat jij mij gewoon net als journalist aanspreekt. Omdat ik mezelf niet zo zie, maar ik vind het wel heel leuk. Ja.
Nou, hopelijk kan je daar... kunnen meer journalisten er iets van Ik ga leren. het gewoon zeggen voor Marije, vindt mij een journalist. Echt mensen daar aan twijfelen. Zo op je LinkedIn. Ja. Een journalist volgens Marije. Ja. Dat zweven is fantastisch. En dat zo liquid modernity, wat Zygmunt Bauman zo beschrijft. Maar het is ook soms heel vermoeiend. En juist door je te verbinden met een plek en een positie... dat vraagt ook op een bepaalde manier om verantwoordelijkheid en ethiek. En weet je wel, dus en je echt verbindt. Dus ik probeer. Bij mij is het ook. Ik ben ook een soort professionele in-betweener, maar ik merk nu dat ik heel erg verlang naar een soort dat ik ingebed raak. En wat ik dan het mooiste vind, is de momenten dat vanuit verschillende instituten, zeg maar, dus de media, de whatevers, dat volgens mij creëer je het meest vertrouwen als daar ook samenwerkingen tussen ontstaan. Dus de momenten dat je durft te zeggen, wij gaan samenwerken om een bepaald doel na te jagen, dan creëer je vertrouwen. En dat is denk ik wat eigenlijk al die instituten op dit moment missen. Niemand heeft meer vertrouwen in de overheid, niemand heeft meer vertrouwen in de media. Uiteindelijk vertrouw je alleen nog maar, ik wil je bakker of zo. Wat ook heel fijn is. Waar heb jij nog vertrouwen in? Ik heb nog heel veel vertrouwen in vooral die momenten van samenwerking. Dan merk je dus, als ik een groep mensen bij elkaar krijg die allemaal behoefte hebben om zo'n verhaal te maken, en wij durven dat met elkaar aan te gaan, dan voel je rotsvast vertrouwen ineens. Dan voel je, wij hebben met z'n allen toegezegd om hier een samenwerking te creëren waar we iets uit gaan halen. En nou, dan sluiten we toch weer met de yoga-gedachte. Ja. Oh nee, yoga is juist heel erg op je eigen matje, las ik. Nou, vooral de mensen, hoe mensen yoga nu doen. Dat is alleen maar een soort van optimalisatie van... Ja, de goelag. Dan sluiten we met de goelag af. Alles samen.